Nee, ik zal het zo meteen nog een keer zeggen wat je moet doen. Ja, ik ga nu al op opgave 16 beginnen. Dat scheelt weer in het huiswerk voor jullie. We hebben zoiets al eerder gedaan. Maar ik wil dat jullie weer even goed in je schrift hebben staan. Laat wat ruimte over voor opgave 14. Ik zal je zeggen, dat kostte mij... anderhalf kantje. Mij, hè? En jullie weten hoe groot ik schrijf? Dus misschien is het handig als je twee kantjes overslaat, dan heb je een half kantje voor A, een half kantje voor B. Ja? Opgave 16. Nou, daar komt hij. Schrijf gelijk mee, hè? De gegeven is de ongelijkheid. X tot de macht 3 min 12x moet kleiner zijn dan x in het kwadraat. Los de vergelijking, x tot de macht 3 min 12x is x kwadraat. Algebra is op. Volgens mij heb je geen telefoon nodig. Doe maar even in je tas, dan is de verleiding niet zo groot. Nou, ik moet een vergelijking oplossen en op een algebraïsche manier. Ja, dus het stond er maar even misschien, geen intersect. Dus leuk om te controleren, maar verder niet. Nou, dat ga ik doen. De x kwadraat komt naar deze kant. Oftewel x tot de macht 3 min x kwadraat min 12 is 0. Wat moet ik doen? X buiten de haakjes halen. X kwadraat min x min 12 is 0. Nou, x is 0. Of x kwadraat min x min 12 is 0. Ik heb al één oplossing gevonden. Deze, hoe los ik die op? X min 4 is x plus 3. X min 4 hoor ik en x plus 3. Moet je die regel er nog tussen doen? Die x is 0, b. Ja. Oké. Ja. Het ene deel is 0 of het andere deel is 0? Ik dacht dat pas na dat moest. Nee, ook hier. Oké. Ja, het blijft altijd hetzelfde eigenlijk. X min 4 is 0. Of x plus 3 is 0. X is 4. En hier komt x is min 3. Ik heb 3 oplossingen. Dit hebben we al eerder opgelost, hè, in de vorige opgaves. Niks nieuws eigenlijk. Ga ik naar opgave B. Schets de grafieken van fx en gx in één figuur. Nou, dat doen we met ons rekenmachientje. Alles wat je invoert in je rekenmachientje, dat schrijf je even op. Oftewel, I1 is... Wat was het? X tot de macht 3 min 12x? Ja. En I2 is x kwadraat. Alles wat je plot, dat teken je na, maar je moest hem toevallig ook schetsen zijn. Heb ik natuurlijk al voor jullie gedaan, hè? Want ik weet al hoe ze eruit zien. Die I2, dat weet iedereen wel, hè? Dat is gewoon een dalparabool, hè? Mm-hmm. En die tot de macht 3 weten we nu ook. Dat was een... Volgens mij misschien nog een x achter is, niet? Yes. Ja. Nou, die slinger die ziet er als volgt uit. Dit is I1. I2 is een mooie parabool. Oh, dan gaat het niet goed, hè? Ik moet nog een snijpunt hebben. Ik heb het niet goed gedaan. I2. Ik ga een klein dingetje uitvegen. Want wat ga ik doen? Anders mis ik mijn derde snijpunt. Ja, maar valt die er buiten? Ja. Oké. Okay. Ik zal het window er even bij schrijven voor jullie. Min 10, min 10. Of min 10, 10. Min 20. En 20. Want als je hem zelf een keer in wilt tikken, dan krijg je hem zo goed in beeld. Window moet er altijd bij of niet? Sorry? Moet de window er altijd bij? Dat doe ik wel voor jullie, zodat je kan zien als het niet lukt, dat je het na kan doen. Maar... Hoeft niet per se. Nee, het is een schets. Ja. He, anders zeg ik teken de grafiek, dan komen de getallen bij. En een tabel. Ja.
Nou, heb ik gedaan. Opgave B is gelukt. Lees de oplossing van x tot de macht 3 met 12x kleiner dan x kwadraat af uit de figuur. Nou, ik ga eerst eens even kijken. Ik pak een andere kleur. Ik hoop dat jullie dat ook hebben. En de vraag is, wanneer ligt de slinger onder de parabool? Mee eens? Dat wordt gevraagd, hè? Nou, wanneer ligt de slinger onder de parabool? Volgens mij is dat hier. Hier ligt die erboven. Hier ligt die eronder. Tot hier. Waar ze gelijk zijn, mogen die ook meedoen? Nee. Nee, want het stond kleiner dan. En niet kleiner of gelijk dan. Ja, want anders zet ik hier altijd een stik, een dikke bol. Ja? Nou, opgave C. Dan ben ik natuurlijk die dingen kwijt. Was bij min 3? Ja. Die was 0 en was steeds bij 4? Ja. Ja, hè? Zo was het, hè? Dat waren de oplossingen. Ja. Ik denk, het is helemaal niet goed, maar ik zit bij de verkeerde opgave te kijken. Oh, gelukkig. Eerst van terug. Kijk, dat rode gebied, hoe schrijf ik dat nou wiskundig op? Kleiner dan. Ja, klopt. Kleiner dan, ik weet niet wat het is. Ja, min 3. Aan de 3 is kleiner dan min 3. Ja. Kleiner dan min 3. Wat is kleiner dan min 3? X. X moet kleiner zijn dan min 3. Ik heb nog een deel, dus er komt of. X of 0 is kleiner dan x is kleiner dan 4. Wat zeg je dat apart? X ligt tussen de 0 en de 4 in. Zo zeggen we dat. Ja? X ligt tussen de 0 en de 4 in. Ze mogen zelf niet meedoen, hadden we net al gezegd. Dus we krijgen alleen maar kleiner dan tekentjes. Dit niet omdraaien, want we lezen nou eenmaal van links naar rechts. Ja? Is dit voor iedereen duidelijk? Ja? Dit betekent de tussen, dat hebben we in hoofdstuk 1 al gehad. Maar ik zeg het nog een keer, tussen. Ja? Dat we dat niet vergeten. Niet de tekentjes omdraaien, want de klok is niet meer. Ja? Oké, dat was opgave 16. Als je de bladzijde omslaat, dan zie je daar een werkschema. En dat werkschema, daar moet je aan houden. Nummertje 1 en 2 mag je omdraaien, als je dat wil, maar dat hoeft niet. Nou, wat is het werkschema bij het oplossen van een ongelijkheid? Je lost de vergelijking algebraisch op, want dat moest nou eenmaal algebraisch. Daarna teken je de grafieken. Vergeet niet I1 en I2 erbij op te schrijven. Potlood en lineaal gebruiken. En dan bij 3, je kleurt wat goed is en dan schrijf je de oplossing op. Heeft iedereen hem? Eigenlijk moet je dit volgen. En of nou de grafiek bovenaan staat of tussenin, dat maakt me niet uit. Wat je zelf het prettigst vindt. Staat hier wel kleiner of groter ongelijk aan? Bij het voorbeeld? Ja. Ja, maar daar is de vraag anders. Oh. Kijk maar naar de vraag, bovenin. X tot de macht 4 kleiner of gelijk aan 2x kwadraat plus 3. Zie je het? Ja. En dan moet je wel ook in je antwoord gelijk erbij hebben. Ja, dat was het verschil. Is dit voor iedereen duidelijk? Ja? Nee. Dan stop ik ermee voor vandaag met uitleggen. Mogen jullie voor jezelf gaan werken?